Andor, hey, wat is de situatie? We staan midden op de camping, op een veenhoop. Iedereen is smoord, katje lam. En wij met je voetcent te komen bij de camper. Ik ben heel erg bedankt. Ik doe alleen een ruzie voor wat extra Nou, dan stukje, is er nou hier nog moeten zijn. stukje audiobeleving. Nou ja, op hoop van zegen en ik maar zeggen. Nou, daar gaat hij. Succes jongen. Ja, bedankt hè. Mocht de grandioze fouten in, dan heb ik het al gefilmd. Ja, ik weet net dat we dat niet maar wezen moeten. Oké. Ja, ik ging bier bestellen. Hoi hè. Hoi. Wat denk je, krijg een beetje rustig worden zeker? Ja, maar daar bovenop net ben ik bang. Daar staan die mensen alleen nog voor de kassas namelijk. Dus ja, zit ik kijk nou ervoor. Als je die meeste die shutting hebben. Maar weer wel waskar, hè? Ook ding over de holsje. Ah, Je hebt dat ook oké. ik ben aan het filmen in Andor, dus ik ken die net masker alweer. Hoi. Telefoon hè man. Wat Ja, zei je werk, hè? Ja maar even hè. Veel plezier, jongens. Wil je hem nou even uit? Ja, Ja joh. jongen, werk is klaar. Bel je nou? Ja, We hadden het zeer voor jongen. Chef van die hoor hè. best jongen. Hey. Hey. Een stukje audiobeleving. Ja. Even wat zeggen. Ah, goeie. Vertel eens, jongens. zijn er bril? Nee jongens, Nee, ik ben serieus op. Oh, nou. Ja. Altijd op televisie? Op internet. Wat zei je? Op internet even een stukje. Ah, mooi. Ja, Hé, onmogelijk. onmooi jongen. Komen we hier voort? Ah, goeie. Hé, je komt bij hem binnen, denk of net? Wij beginnen De de Ries hoogte. ondertussen nemen, ja? Want Ja. anders dan komen we Wat dan? Je mag geen auto's komen, hè? Nee, dat weet ik daarom niet, ik vet. Oh, best genoeg. Jo. Hey jongens, Jongens, bedankt! Hey. Zo. Ja, misschien maar eens even toeteren hier. Goedemorgen. Hey bodyguards! Hoi. Elk proefje. Altijd meestal niet paard. je hebt een hek een lekker boom. Reus achter is lek. Oké. Bedankt voor de tip. Heerlijk bier, reus achter is lek. Oké. Maar toch? Zullen we eerst bestellen? Oh, ja. We hebben handig gekiept aan dat, hè? Dit is schitterend. Ah, het valt niet naar mij. Ja, jongens. Ja. Maar toch staat de keurig rustig, hè, Bloostal. Ja, van binnen net, ja? Het is chance aan, het is chance, jongen. Ja, lukt hè? Ze is het. Hij heeft die meeschool interview die er net niet mocht. Is er nou je meeschool? Nee, Oefensteen. zoals Jim. Ja. Maar jij bent net met die. Maar nee. Gaan we dit? Ik moet helemaal liften. Natuurlijk. Maar je maakt hier eigenlijk wel gezellig, toch? Ja, ja, best genoeg. Ik ga ons nemen. Kom zo naar ja. Hey, vol plezier, hè? Dankjewel. Hoi, hoi. Wel thuis. Ja, dankjewel. Als we even weten, wat komt het hoest eerder? Wat? Ja, Best. het hoest eerder. Het hoest zitten. Ja, dan is dat clear. Hoi, hoi. Hier. Nee, dat is in september pas weg.
nog in de groep gaan? Volgende kant. Zo, die man die dronken drinkt, die heeft een mooie hond. Nou ja, dit is een koos. Goeie. Hoeveel doet het dat we op de televisie komen? Wat zijn je? Hoeveel doet het dat we op de televisie komen? Hoeveel dat dit? Ja, nou ja, ze zei het altijd door ruchten en weet ik het allemaal. Maar dat kost u zo'n Ja, of een gratis bril, want die hekken kregen. Ja, een briltje. Ik heb een briltje. Stiet je goed? Hé? Stiet je goed? Ja, nee, best genoeg. Ik Nou. heb geen outfit, want ik heb ze krijg op een terreinstation om me. Zitten we op voor u? Ja, we zijn ook weer. Waar zou ik nou heen? Neus? Ja, het. Oh, Sexy. mooi pakje. Ja. Nou, Ja. Mijn broertje in de helm, het hemd is kapot. Ja. En net zo was jij erbij. Je valt er net op, zou ik maar zeggen. Nee, jij niet. Nee, Maar wat zijn er steeds dat die vrouwen wat meer dagen. dat zie ik er net op, hè. We hebben het mooi worden behaald aan, maar dat valt ik niet mooi, dat doe ik niet. Nou klaar, ik viel me dat ik net daarop om dat te dwaan. Ik weet ik net dat Dat door die woorden met die beide boelijk van de beelden schutten. ja, nou. Hey meneer, hey. En dat bleef nog lang onherstig. Oeh, ja, dit is een hele Veel tour. hoop. Oh, hier zit ik nog een stukje. Lifters! Wil je hem liften? Oh, nou dit nog even. Ah, dan koest het echt dus. Ja. Pats. Nou, het is clear. Hoe die jongen? Oplost. Oeh, Hè? hoe lang duurt het filmpje? Zo lang hebben we de routine. Zo'n hele minuut. Op 50 meter. Toch knap.